de saté die was oké. Ook de lumpia's die waren goed op maat. Dus 's avonds laat van even naar de overkant. De kaassoufflés van ome Jan die waren heel pikant. Dus daar stond je met je briefje in je hand. Ja, zegt ze het maar even luisteren. Oké. 2 patatten, 6 kroketten en doet ook maar 4 saté. Oké. Ja, pak maar in, ik neem het hele zootje mee. Het gekke was, vanaf die tijd verdween er af en toe een hond uit onze straat. En de saté van ome Jan had om de maand ineens een hele andere smaak. Maar waar smaakt het toch naar? En op een dag stond er ineens politie voor zijn deur. Ja, de warenwet is overtreden. Zei de inspecteur en in de kelder hing een dode hondengeur. Ja, wacht toen eens. Oké. 2 patatten, 6 kroketten en doet ook maar 4 saté. Oké. Ja, pak maar in, ik neem het hele zootje mee. Je hebt al gehoord dan, maar wat denk je dan? Hebben we al die tijd door je hond zitten vreten? Verdimme. Patatten, 6 kroketten en doet ook maar 4 saté. Oké. Ja, pak maar in, ik neem het hele zootje mee. Oké. 2 patatten, 6 kroketten en doet ook maar 4 saté. Oké. Ja, pak maar in, ik neem het hele zootje mee. Je kan zeggen van ome Jan wat je wil, maar hij had altijd goede spullen hoor, vond ik persoonlijk. Ja, dag. Als je overal 2 liter saus overheen flikkert, is een drol ook lekker. Ja, nee, in de hongerwinter hadden wij anders ook katten en zo hoor. Hé, jakkers open, hou vol op. Zit direct de lumpia te eten. Die toch niet, die uit de vriezer? Ja, nou en, hoezo dan? Die is nog van ome Jan van de overkant. Gadverdamme, nee hè. Ja, maar ik zeg nog dat je dat...